So guys, welcome back to my YouTube channel guys. So ja, ik heb ook klaar 2 bangers op TikTok gedropt. 2 video's klaar gedropt op TikTok mensen. So ja, hij is hij en die is die. So guys, vandaag ga ik praten hoe ik begin met TikTok. En hoe maak ik TikTok video's ja. Hoe maak ik TikTok video's. In het begin, ik weet wat de video's om te maken. Toen maak ik mijn kop zo goed. Dat was... Kan je kijken bij TikTok zo. Als je afscrollen bij mij. Als nonsense video's. Maar zo begint het guys. Zo begint het. Zo ik het nou. 37,9k followers op TikTok ja. En ik groei nog op TikTok. Ik groei nog haast. Zien jullie guys, ik groei nog. Zo. Ja mensen. Daar zoek ik je. Ik heb bezoek beginnen. Die eerste paar video's. Kan maar zien die eerste 70 video's. Ik heb mezelf toets. Ik mezelf toets elke dag. Post ik video's. Maak ik nog maar. Ik maak niet video's. Ik post maar 2 video's per dag. Niet om te kijken wat de video week. Maar eerst, ik heb eerste 5 video's gepost. Die eerste video ja. 10k. Ik schrok joh. Ik was joh. Ik dacht wat is excited mensen joh. Ik was excited. Ik was nog nooit zo. Hij is dopamine. Dopamine is aan zo. Als ik kan dan zeggen, joh, ze voelen het, joh. Kan niet geloven niet, ja. Hij was mijn eerste 10k video. Ja, hij is in een restaurant video, hij is aan zo. Ik vraag me, hoe laat zit nou, zeg ik, 8 uur. Hoe laat kom je 8 uur movie op, ja. Ik vraag me zo, hoe laat kom je 8 uur movie op, ja. Ik vraag hij. Nou ja, hij was de eerste 10k video. Nou, toen post ik 15 video's hier. En toen kwam er nog een video. Weer 10k, joh. 10k was heel vaag altijd. Mensen weten wat heel vaag. Maar die ding is nou, ik heb net gepost. Ik heb tegen wat de video's om te maken. Ik heb net gepost, ja. Ik heb elke dag gepost. Elke dag heb ik gepost. Toen ik zeker 80 video's gepost. 4 andere video's, laat hij video's 30 in de dag. Nadat ik 80 video's gepost heb, 30k views ja. Maar ik heb mijn likes ook gegeven en zo. En joh mensen, was de eerste maand toen kreeg ik 200 followers. Joh, ik was happy. En nou vandaag, als ik 10k kreeg vandaag, als je voor mij is normaal. Als dat zo, is dat niet voor mij meer geworden. 10k views, ik weet ook omdat ik zeker niet altijd aan elkaar 10k. Dus ik kom als je meer geworden. Misschien niet zo 50k. Nee, maar ik was niet meer op views. Bij TikTok, ik was niet meer op views. So ja, kijk, gaat ik zo maar mijn Instagram account. Ik is op Instagram nog gedaan. Ik heb 18 followers, dat gaat voor me ja. Ik begin nog groeien met bij Instagram. Ik is ook maar nou Instagram, maar niet ja. So ja, guys, zien jullie in die ding. Hoe ik video's denk is niet, joh. Ik versta niet van mezelf, maar ik denk het ook nou. Ik let ook op hoe ik. Als ik aan een video denk, ik visualiseer die video hoe die video gaat is. Ik visualiseer de hele video van het begin tot het einde. Dus als ik edit, die video gauw. Van ik weet, ik lees aan, dan denk ik aan video's. Als ik video heel tijd in mijn koppen, heel tijd. En dan maak ik niet. Als ik niet de video dan, ik zie het om niet, maar ik denk, ja en zo. Ik kan van die begin, ik vat de video van die begin tot het einde. En weet ik, als je gaat er nog sukkelen. Weet je nog waar die aangaan en foto maken bij de editen van. Ze hebben de video van het begin tot het einde toe. En dan weet je, als je de video verder gaat, die video gaat mooi zo lopen. Ja, die video gaat mooi zo lopen. Dus ik hakel nog hier, ja. Ik heb nog hakel, altijd mensen. Maar ja. Zo is hoe ik video's denk. Ze zei een video van mij. Ik heb redelijk geen video gedacht. Maar ik en Janda in Loubetijd toe aankom. Dus toen komen we zo en toen zei Lee zo. Ik zei, oei, en ik kom ook met Nike aan. Dus ja, dus die schel uit toe ja. Hoe die dingen. Ik heb die video niet aan gedacht. En die video de meeste views. Amper 700k op TikTok. Hij video de meeste views ja. Ik heb die video niet aan gedacht. En hij video dus op een keer. Niet meer vat. Hij video 2 keer gevat. 2 ja. Maar die eerste een was recht, was beter als 2 toen vat ik het 2 Toen edit ik die video. Zeg ik, nee, die video gaat misschien zo 10k of 20k. Die eerste dag dat je video slaat, 90k. En hij aanten, 90k. Joh. Maar was je mijn eerste video niet? De eerste video van mij was hij bike ding, ja. Hij bike ding.
Nee, hy was met 'n tweede video. Maar whatever ja. Maar soos hy video, ek het hy video, hy video was net so. En dieselfde dag toe maak ek 'n ander video, hy video toe in die 100k. So ja guys, subscribe, so julle sien, ek weet nie wat 'n video's om op YouTube te maak nie. So kom in die wat 'n video's kan ek maak guys, gee topics en praat oor wat 'n fout in die video's en praat oor so. Ek sal hulle help guys, en julle help vir my ook guys, as vir my ook help. So dis nou my YouTube channel, ek gaan nou maar op YouTube ook begin groei nou mense. Op YouTube ook. So ja, dankie guys, subscribe, like die video. V-Boys uit, sure.